Hallo, ik ben Schepers Agnes en ik woon hier. Ja, dat is hier heel interessant. We hebben een mooie badkamer en dat licht gaat automatisch aan. Agnes voelt zich al helemaal thuis in het nieuwe woonzorgcentrum De Maaspoorten. Vier laat ze zien hoe haar kamer eruit ziet. Ja, het is veel meer plaats. Dit is zeker wel een dubbelplaats van waar we vroeger zaten. En ik heb een schoner uitzicht. Dat zeggen ze allemaal. En dat is mijn bed. En daar slaap ik heel goed in. Het gloednieuwe woonzorgcentrum De Maaspoorten telt 120 ruime kamers en 3 kamers voor kortverblijf. Er kunnen zowel valide, zorgbehoevende als dementerende residenten worden opgenomen. Ons oude rusthuis was tot op de draad versleten. Dat was zeker al 40 jaar oud en dat was echt helemaal op. En zeker naar de toekomst toe moesten we gaan naar een nieuw concept. Want vroeger was het in de gang met heel veel kleine kamertjes en dat was wel gezellig, maar niet meer van deze tijd. We hebben 12 leefgroepen en iedere leefgroep heeft een 10 tot 11 personen. En het is de bedoeling dat de mensen naast hun kamer nog een leefgroep hebben waar dat ze gezamenlijk leuke dingen kunnen doen. Het is ook de bedoeling dat ze samen komen eten en een gezellig moment hebben en dan eventueel terug naar hun kamer kunnen gaan. Ik ben met gedacht naar hier gekomen dat ik het hier heel fijn zou hebben. En dat heb ik het ook gevonden. Omdat ik gezien heb dat mijn moeder hier graag was. En ik heb dat overgenomen. Dag en nacht staat een hele ploeg deskundigen ter beschikking voor de bewoners. Mia staat in voor de dagelijkse animatie. Oh, dat geeft heel veel voldoening. Het is een gezellig rondje met andere residenten. Ze krijgen er een tasje koffie bij. Voor mij doet dat heel veel, dat de mensen bezig zijn, dat ze daar gelukkig mee zijn. We hebben zelfs een eigen winkeltje waar we spulletjes verkocht hebben en zij breien dat allemaal. Het aanpanende dagverzorgingscentrum Het Maashuisje biedt opvang aan bejaarden met behoefte aan verzorging of gezelschap. Kom maar naar het Maashuisje, omdat ik alleen zit. En hier is het gezellig en je wordt hier goed ontvangen. Spelletjes doen in de namiddag, gelijk nu schoenen, kaarten, kegelen. Ze hebben een heel gamma van spelletjes hier. Een heel gamma hebben ze hier. Paul kan hier iedere werkdag terecht. Deze opvang is een belangrijke ondersteuning voor mantelzorgers.